En ik denk, nou ja, we hebben het niet afgesproken met de dokter. Die ene dag maakt ook niet uit. Heeft u heel erg? Nou, dat ging ook dus snel wel open. Verder gaan bijna de hele dag. Ja, zo is het vroeg uitgaan. Nee, maar ja, niet 6 uur na pakken. Doe ik nu voor 1 keer. Ik moet hem zelf pakken, vind ik. Oh, dus dat En dan ga ik staken. Want Schipper geeft nu al een proefwerk. Ja, ik heb dinsdag nu eens proefwerk. Maar we kunnen het ook Ik mag geen proefwerken bij de proefwerk, maar hij luistert gewoon niet, die leraar. Voor Engels, elke dag net zo. Elke les van hem net zo. En elke vrijdag voor 11 uur moet je een opdracht inleveren. Heel van een rare tweede fase. Alleen voor Engels, hè? Ik heb voor elk vak heb ik 1 SO en 1 proefwerk in een periode. Ja, maar heb je geen boekje gehad? Iets waar het allemaal op staat. De studiewijze. Maar in de studiewijze voor Engels staat niet elke keer een SO. Maar hij geeft nu even elke les een SO gewoon. Dan moet je tegen hem zeggen, je gaat er gewoon niet maken dan. Als er op de studiewijze daar staat. Ja, inderdaad. Dat is niet zo. Nou, en waarschijnlijk Zal niet mama afwijken. valt morgen, weet het,